Ik ben Emma en ik ben 10 jaar. Ik ben hier in Tjegast en mijn hinder heet Floris. En ja, hij is best wel eigenwijs. Ja, dus is hij nou wel heel gemeen, dan wordt hij net rijden. Dan gaat hij stijgen en bokken. Wat gebeurt er hier al jaar? Er is eigenlijk gewoon een wedstrijd waar heel veel mensen kunnen opkomen. En binnen alle 7 seconden proeven. En ik kan dan een proef uitkiezen die stond rijden. En ik kan dan een jaar uit rijden. Dus ook is die een wedstrijd waar maar een heel eigen wie hinder. Ja, eigenlijk wel. Emma, tilt hem maar aan. En nou kijk of je gelijk weer met je bovenlichaam rechtop blijft zitten, hè? Niet in elkaar gaan zitten, rechtop. Ja, is goed zo. Wat voor hinder is Floris? Een IJslander. Hij komt wel uit Nederland, maar zijn huid ben IJslanders. Maar hij is geboren in Nederland. En wat is er nou oors aan een hinder uit IJsland dan bijvoorbeeld een Fries hinder? Friesingers die hebben vaak een stuk rutter. Die kennen de tult en de telgang net. Tult is eigenlijk gewoon een hele snelle stap, maar dan tilt hij zijn voeten heel hoog op. Dus het IJslandse hinder heeft een hele bijzondere manier van draven. Ja. Waar is er nou aan de gang? Ja, Gerbrich is aan de gang. Dat is de vorige eigenaar van Floris. En die helpt me daarom ik heel veel tips. En een beetje, ja, die helpt me heel veel met Floris. Hoe kist nou Emma? Nou, Emma staat bij ons op stal. We zitten samen in het team Vrouw Nijstie. En vorig jaar heeft Emma mijn oude paard overgekocht, waar zij nu wedstrijden mee rijdt. En het ook heel goed doet en een hele leuke combi is. En klopt het dat Floris wel een hinder maar een gebruiksaanwijzing is? Ja, een flinke gebruiksaanwijzing, ja. Ja. Emma kan er goed mee omgaan. Maar nee, hij is niet makkelijk. Hij is zeker niet makkelijk. Waar lette je hem op? Wij letten op zeg maar, dat de IJslanders die hebben dus meerdere gangen. Normale paarden zeg maar, die hebben de staf, draf en galop. En de IJslanders hebben een 4e en een 5e gang. En die worden hier ook verreden. Goed zo. En voor het eerst 2 proeven hoger gestart en ook nog 2 keer in de prijzen. Want je bent tweede geworden in de 4-gang. Yes. Goed hè? Toppie. Hé, wat jerk nou? Ja, Torre en Tredderprijs. Dat is hartstikke goed. Ja, zeker. Daar ben ik heel blij mee. Dat is toch knap als je een eigen wie hinder. Ja.